Geliefde broeders en zusters, gezegende Sabbat en dat de vrede van de Heer op u en uw gezin mag zijn. Vanmorgen gaan we beginnen met een nieuwe kwartaal. En we beginnen met een les dat heel erg belangrijk is. De titel van deze tweede kwartaal heet de Bijbel interpreteren. Hoe de Bijbel te interpreteren. Maar de les die we vandaag gaan doen, titel is wat de Bijbel is uniek. Met andere woorden, wat de Bijbel uniek maakt. De Bijbel, zoals u en ik weten, is het woord van God. En de kerntekst van vandaag, die we mee gaan beginnen, vinden wij in Psalm 119, 105. In Psalm 119, vers 105. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Laten we even bidden. Eeuwige Vader en goede Vader, die in de hemelen zijt. Heere, dat uw naam geheiligd wordt. Heere, we zijn bedankt voor de manier hoe u voor ons heeft gezorgd. En toelaat dat elkeen van ons hier mogen zijn, zodat we mogen delen en studeren, samen met de Heilige Geest, uw woord. Blijf met ons. En dit vragen wij en smeken wij in de naam van Jezus Christus. Ja, broeders en zusters. We gaan weer de kerntekst lezen. Dat in Psalm 119, 105 staat. In Psalm 119, vers 105. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Uw woord. De Bijbel is een boek, is een wonderbaarlijke boek. Er is op deze wereld niemand die het tegenovergesteld kan zeggen. De Bijbel bestaat uit 66 boeken. Het is geschreven in een tijdsperiode van 1500 jaar over 3 verschillende continenten, Azië, Afrika en Europa. En is geschreven door meer dan 40 auteurs. Het is integer. Er zijn veel kopieën ervan. En het heeft meer kopieën en bewijzen dan welk ander boek dan ook. Het is een boek dat vertaald is, in zoverre dat we weten. Het is het enige boek dat geschreven wordt door meer dan 95% van de wereld. Want de boodschap focust op de handelingen van God, van verlossing in de geschiedenis. Het gaat vooruit aan de plannen van God en zijn rijkdom. En uiteindelijk, het is het woord van God. Het woord van God is levend en dit is de uitgangspunt die we nemen. En waarom is het woord levend? Laat u zeggen, heeft wonderbaarlijke dingen gedaan bij mensen in het verleden. En ook voor ons nu in de tegenwoordigheid. Als we de geschiedenis even behandelen en onze Bijbel openen bij Deuteronomium 32 en de vers 45 en het woord van God zegt nadat Mozes al zijn woorden heeft geciteerd voor Israël, zei Mozes de volgende woorden. Het zegt, daarna zei tegen hen, doe gehoorzaam alles wat ik jullie vandaag heb gezegd. Hij zegt,
Wees gehoorzaam. Hij zegt vandaag. Niet morgen, maar vandaag. De woorden die ik jullie zeg, is een waarschuwing. En het is niet alleen voor jullie, maar vooral voor jullie kinderen. Zorg ervoor dat jullie het voldoen. Al deze woorden die ik zeg, in weinig woorden, zorg dat jullie doe alles dat jullie met de wet voldoen. Waarom heeft God deze raad aan Mozes gegeven? Mozes moest het doorgeven aan zijn volk. Mozes was een leider. Van het begin hield hij van zijn volk. Er is niets heerlijker om achter te laten aan je kinderen iets dat hun niet op dat moment kan helpen, maar voor hun hele leven. Een advies heeft meer waarde dan heel veel geld. Natuurlijk zijn er mensen die van het geld houden. Maar ik heb voorrecht naar geld, naar raad. Want geld kan opraken, maar advies niet. Want advies kan je helpen om bij het geld te komen. In deze hoofdstuk bij vers 47 zegt het. In vers 47 van Deuteronomium 32. Want dit zijn geen lege woorden. Maar dus, inderdaad, jullie leven. Door middel van deze woorden zullen jullie lang leven in het land dat jullie gaan veroveren. Aan de overkant van de Jordaan. Dit, broeders en zusters en vrienden, heeft hij gezegd voordat ze zullen kruisen naar het belofte dat God hen gegeven. Ze moeten eerst het woord behouden. We leven nu in tijden die heel kort zijn, waar we konden zien naar de hoeveelheid signalen uit Mattheüs 24 die al aan het nakomen zijn. En constant zijn beloftes aan het komen na. Deze raad is niet alleen maar voor de jongeren. Men zegt, er is een gezegde die zegt, de laatste woord dat iemand geeft is belangrijk. Want het woord dat gesproken wordt op basis van persoonlijke getuigenis, op basis van ervaring. Iedereen die zo'n raad dan volgt, of trouw blijft aan de leringen van de Bijbel, zullen een eeuwige leven hebben. Wil je eeuwige leven hebben, dan moeten we het woord van de God behouden. Vandaag is dus de vraag, waarom ons leven? Waarom zegt Mozes het is ons leven? Want simpelweg zegt Johannes zegt, Johannes 1 zegt, in het begin was het woord. Voor alles was het woord. En het woord was met God. En het woord was God. En vers 2. In het begin was het met God. En alles is in bestaan gekomen door middel van hem. En van buiten hem om heeft niets bestaan wat bestaan heeft. Mijn broeders en zusters. Na God is God zelf. Er is niets anders. En vers 4 staat. In het woord was het leven en het leven was het licht voor de mensen. Er is geen reden om in de duisternis te lopen.
Want Jezus is het licht van de wereld. En vers 5 zegt, en het licht schijnt in het donker. En dus het licht schijnt in het donker. En het donker heeft het niet uitgedoofd en heeft het niet begrepen. Ik heb een verhaal gehoord van een worm. Dus het is een sprookje. Het is niet reëel. Het is simpelweg omdat we begrijpen. Dus de worm heeft een dag besloten om duisternis te gaan zoeken. Hij was niet overtuigd wat zijn ouders zeiden. Als jongere, hij wilde ontdekken. Hij besloot, hij gaat zelf de duisternis ontdekken. Hij heeft zich voorbereid om te gaan overwinnen. Dus hij besloot de duisternis te gaan zoeken. Hij is in verschillende delen gegaan van de wereld. Uiteindelijk was hij overtuigd, is hij teruggegaan bij zijn ouders, dat de duisternis niet bestaat. Nooit in zijn leven kon deze worm de duisternis ontdekken. Zo is het, broeders en zusters en vrienden. Dus het licht schijnt in het donker. En de duisternis kon het niet begrijpen. De duisternis kon het niet begrijpen. Waarom niet? Want deze twee dingen gaan niet samen. Jezus is het licht van de wereld. Jezus is de licht op de ware weg. En de ware weg die ons naar de hemel leidt. Jezus heeft zijn doelstelling. Jezus had een doelstelling. En het staat in de hele Bijbel. In Johannes 14 zegt, ik ben de weg. En ik ben de waarheid en de weg. Niemand komt bij de Vader zonder mij. Dat is de doelstelling van de geschriften. Dus dat we weten welke weg we moeten nemen bij de Vader te komen. Dat is wat Jezus zegt. Want er is een verband tussen Jezus en de geschrift. Dezelfde Johannes 5, 29. 29 zegt, jullie lezen de geschriften, want jullie weten dat daarin de eeuwig leven is. Dit is het deel waarvan ik houd. Want in de Bijbel vinden we de getuigenis van Jezus. De Bijbel is het boek van liefde, geschreven door Jezus, door elk een van zijn kinderen. En hierin vinden we de getuigenis van Jezus. Als je goed wil leven, moet je de Bijbel zoeken. Bestudeer het. Bestudeer het. Maar kijk, Mozes heeft ons als advies gegeven en ook zijn voorouders als advies gegeven. En ook voor ons vandaag. Bewaar deze woorden in je hart. De woorden moeten in ons hart zijn. En nu zegt Jezus, dus ga dieper in de geschriften. Bestudeer ze. En behoud de wetten. Deze twee dingen lopen samen. Wat bewaard staat, dat gebruik het in de tijd van crisis. Is het misschien, is het in dat de meerderheid of iedereen bewaart niet voor morgen? Is het niet dat je een hoeveelheid eten koopt voor gisteren, morgen? Dus Mozes adviseert ons dat we dagelijks de geschriften, de Bijbel, lezen. Hoe? In ons hart. Hoe? Door te lezen, bestuderen. En zodoende verdiepen we ons
onderzoeken we de geschriften. Maar je kan lezen zonder te begrijpen en je komt nergens. Daarom is God zo slim dat de Heilige Geest ons kan helpen om zijn woord te begrijpen. En de eerste conclusie die we kunnen nemen is dan op de eerste plaats dat de Bijbel het woord van God is. En het woord van God is en leeft. Een andere vraag dat naar boven kan komen. Wie heeft de Bijbel geschreven? De Bijbel, zoals we aan het begin hebben gezegd, bestaat uit ongeveer 44 auteurs. Maar deze auteurs hebben de Bijbel geschreven. Maar degene die deze mensen geïnspireerd is de Heilige Geest van God. En tussen deze auteurs waren er prinsen. Mozes was een prins. Mozes werd onderwezen in de beste scholen in Egypte. Hij was de zoon van een farao. Tussen haakjes. Hij was een kind dat geadopteerd was. We zien ook dat er ook herders zijn. Er waren regeerders. Daniel zat tussen de regeerders. Enkelen hebben geschreven in een reis, zoals Paulus. Andere keren in een gevangenis. Ook jongeren en volwassenen. Ondanks een verschillen van leeftijd en van een sociale leven, hadden iets in gemeen. Allen werden geroepen en werden geïnspireerd door God. Onder inspiratie van God. Zodoende zie je dat de Bijbel wonderbaarlijk is. En dus gaan we door naar Romeinen 15. Alles wat vroeger is geschreven is voor onze instructie om ons aan te moedigen door de geschriften. En om hoop te geven. Dus waarom is het geschreven? Om hoop te geven. Dus alle geschriften is geïnspireerd door God voor onderwijzing. Om ons te bekeren. Zodat de mens perfect kan zijn. En Ellen White zegt, God was blij om zijn waarheid te communiceren aan het wereld door middel van menselijke agenten. Hij zelf door middel van zijn Heilige Geest heeft mensen gekwalificeerd en waardig gemaakt. Hij heeft de gedachten laten selecteren wat te schrijven en wat te zeggen. En de sieraad is vertrouwd aan elementen van de aarde. Dus de Heer heeft menselijke agenten gebruikt om de sieraad te vertrouwen, het woord van God, aan hun te vertrouwen. Wij zijn sieraden, daarom moeten we het in ons harten bewaren. Weet u, broeders en zusters, uit de voorraad van het hart praat de mond. Dingen die anderen verhogen, dat gaat u praten. Als je hart vol zit met het woord van God, zullen ze automatisch uitkomen. Dus wat uit het hart komt, praat de mond. Dus de Bijbel is uniek. 30% van de profetie en van de literatuur is profetisch in de Bijbel.
Dus de profetische literatuur bestaat 30% in de Bijbel staat uit profetische literatuur. Hierin laat Jezus zijn plannen voor de mens openbaard. Amos was een boer. Iemand heeft een boodschap van verlossing aan zijn volk gebracht. Mijn broeders en zusters en vrienden. De mens kijkt naar het uiterlijk. Een man die boerenkleren aan had. Misschien waren zijn schoenen kapot. Misschien was zijn haar en zijn baard lang. Maar God heeft hem gebruikt. Want dit is voor mij een plezier. Want God heeft geen onderscheid van mensen. Maar hij gebruikt de mensen die zich beschikbaar stellen. Mensen die een nederige hart hebben. Die mensen gebruikt God. Zo is mijn God. Genesis zegt ons. Hij zou in Bethlehem geboren worden. Dit zijn de profetieën dat vanaf het begin, voordat Jezus geboren was, voordat hij geboren was in het Nieuwe Testament, hebben de profeten van gesproken. En het wordt ook gezegd dat hij vernederd zou worden. Dingen die later tot stand zijn gekomen. Er wordt ook gezegd dat zijn handen en benen doorboord zouden worden. En dit is iets dat de wereld heeft gezien en heeft ervaren. Er was iets speciaals met Jezus. Dat hij deed. Dat hij de profeet, dat hij zelf ook achter de profeten liep. Hij praat over de val van Jeruzalem. En Jezus vertelde over de dingen. En zij vertelde Jezus wat er zou gebeuren. En Jezus vertelde ook aan de apostelen dat er valse profeten zouden komen. En hij zei ook, ze zullen proberen om jou te bedriegen, sorry. Maar wij, als we ons houden aan het woord van de Bijbel en het bestuderen van de Bijbel, niemand kan ons bedriegen. Want hierin vinden we alles wat God zegt. Want Jezus zegt tegen ons, daarom zegt Jezus, bestudeert het. Zodat we het voor onszelf vinden. Jezus is niet de profeten tegengegaan, maar hij heeft de profeten ook gevolgd. Hij praat over de val van Jeruzalem, maar die praten ook over de komst van Jezus. En vele tijden daarvoor is daarover gesproken. De Bijbel wordt ook gezien als geschiedenis. Zoals andere boeken komt niet uit filosofische gedachten. Maar de beste boek is de Bijbel. Waarom? Want hij is ook de beste wanneer het vergelijkt wordt met andere boeken. Want de Bijbel is heilig en het praat over het woord van God. De Bijbel heeft de getuigenis van de 4 evangelisten. Niet allemaal waren op dat moment present toen de dingen met Jezus gebeurden. Enkelen werden door de Heilige Geest geïnspireerd wat er gebeurd was toen ze niet aanwezig waren. Enkele waren wel aanwezig met Jezus, maar niet allemaal. Maar toch hebben ze verhalen geschreven.
Zoals Lucas, hij was niet een getuigenis die het heeft gezien. Niemand heeft gesproken over de kindertijd van Jezus. Hij was niet daar, maar hij schreef het wel. Maar wie doet dit? De Heilige Geest. Dus de Heilige Geest heeft hem geïnspireerd. Dus, en heeft Lucas verteld deze verhalen over de kinderjaren van Jezus. 1 Korintiërs 15. Degenen die trouw blijven, zullen voor altijd leven. Broeders, dus wil u voor altijd leven? Wees trouw. Hoe kan ik dit doen? Hoe weet ik het? Door het woord van Jezus te bestuderen. En het woord van God geeft ons de ingrediënten die we nodig hebben om God blij te maken. Dus daarom is de Bijbel ook iets anders. De Bijbel is betrouwbaar. Zowel profetisch als in de geschiedenis. U of ik, de Bijbel verandert niet. Wij kunnen niet zeggen dat het verandert. Maar de Bijbel kan jou wel veranderen. Het geeft, er zijn levende getuigenissen hoe de Bijbel mensen heeft veranderd. Maar de Bijbel heeft wel de kracht om u te veranderen. Er was een tijd dat ik een evangelische lezing had. En de pastor werd gevraagd om iemand te bezoeken. Hij had een campagne. En heeft iemand bezocht en die mevrouw zei, nee, ik kan niet komen, ik ben zondaar, ik zondigde, er is geen vergeving voor mij. Ik lees in de Bijbel dat mensen die zonde begaan, en ja, ik wil zo blijven, want er is geen genezing voor mij. Er zijn mensen die alleen maar gedeelten van de Bijbel lezen. En ik zei deze mevrouw tegen mevrouw, ja, maar inderdaad, het is zo. Betaling van de zonde is de dood. Maar vandaag is die mevrouw iemand die gelooft en wacht op de terugkomst van Jezus. De Bijbel heeft geen grenzen. Hebreeën zegt, omdat het woord van God is levend en het is scherper dan welk zwaard dan ook. Het kan de gedachten van het hart veranderen. Dus de Bijbel penetreert. En het raakt de harten. Dus broeders en zusters. Er is ook een verhaal. In het jaar 621. In het jaar van de koning Josias. De hoge priester Hilkia heeft het boek van de wet ontdekt. De eerste 5 boeken van Mozes. Josias, zijn grootvader, was slecht. Hij was slecht. Iemand die God niet respecteerde, kon niet schelen. Hij was iemand die valse goden aanbad. Ja. Maar deze man heeft zelfs zijn eigen kind opgeofferd. En het bracht vele mensen in slechte wegen. Zodoende, toen de hoge priester Hilkia de Bijbel begon te lezen, dus Josias scheurde zijn kleren.
En hij werd angstig, sobre la realizar con Leo want hij realiseerde zich como su pueblo estaba atado hoe, de palabra de Dios. hoe ver hij en zijn volk waren van het woord van God. Y quiere ser un cambio, Dus Josia besloot een verandering te brengen. y el cambio ha comenzado a su vez. En deze verandering begon bij zichzelf. Nos Broeders en zusters, soms zien we fouten bij anderen. está experto En wij zijn experts en om fouten bij anderen te zien. pero lamentablemente Maar jammer genoeg, taparse como si fuera que no son mira, es fácil. alsof we geen ogen hebben om naar onszelf te kijken. Necesitas escudriñar, Maar de Bijbel doet dat wel. Hij onderzoekt ons, quizá quitar zodat we kunnen herstellen. poder de una transformación. Daarom heeft het de kracht van verandering. Josías para De arrepentir, Bijbel heeft ervoor gezorgd dat Josias bekeerde en luisterde naar wat het woord zei. Wat God tegen hem zei door middel van het woord dat de hoge priester aan het lezen was. ¿Cómo Bijbel puede transformar? Hoe kan de Bijbel mij veranderen? Y necesito una Bijbel. Arriba tú. Ik moet een Bijbel hebben ten eerste. Y necesito todo el día. No Ik moet het simplemente elke dag bestuderen. is van un tinel. Niet een Bijbel te hebben om het te hebben. Of in een kast. Una caja de araña. Een Bijbel dat vol zit met spinnenweb. Está un book sagrado Bijbel is een heilige boek que para salvarnos. die ons redt. Un book para salvarnos propia vida y vida de otro lado. Een boek om onze eigen levens en van anderen te redden. Daarom heb je de Heilige Geest die jou helpt om het te begrijpen. Geen enkele mens kan de Bijbel compleet begrijpen. Daarom hebben we de hulp van God nodig. Want God is degene die deze woorden heeft gedicteerd. Dus, broeders en zusters, wanneer we onze Bijbel gaan bestuderen, moeten we geloof hebben, want zonder geloof is het onmogelijk om God tevreden te stellen. En om te eindigen, wil ik jou zeggen, de derde conclusie die we konden nemen van deze les: Bijbel verandert het leven. Bestudeer de Bijbel. Bestudeer het woord van God. Maak gebruik van de kans die hij geeft. De interpretatie van de geschriften. De les van de volgende week die praat over de oorsprong en de aard van de Bijbel. Broeders en zusters, dat de Heer u mag zegenen en u inspireren om de wens te hebben om de Bijbel te bestuderen. Nu dat we in quarantaine zitten, bestudeert u Bijbel niet? Is het niet? Heb je nooit gedacht dat het misschien een plan van God is? Om meer van hem te weten? Misschien onze dagelijkse dingen haalden we weg van. We hadden geen tijd om tenminste de Bijbel te bestuderen. Nu, God is niet een auteur van slechte dingen. Maar God maakt wel gebruik van de kansen. Dus nu, bestudeer nu de Bijbel. We kunnen niet zeggen we hebben geen tijd. We hebben heel veel tijd. En de Heer zal je bewaren. Eeuwige Vader. We zijn heel erg
Dankbaar dat u ons Gracias beschermt. para el les Bedankt voor de les, poderoso. die zo krachtig is en machtig, die u voor ons heeft gestuurd. Bendicionanos. Zegen ons, Papo, gracias. Morimos. leid ons door middel van uw genade. In de naam van Jezus Christus. Dios bendicionanos. God zegen u.
Broeders en zusters, een gezegende Sabbat, veel zegening op deze dag. Ik ben heel erg blij dat God ons de kans heeft gegeven om elkaar te ontmoeten op deze wijze en om meer te bestuderen van zijn woord, zodat wij weten wat hij ons te zeggen heeft, vooral in deze tijd. Niet alleen maar voor het land Curaçao, maar voor overal in de wereld. Iedereen in de wereld voelt de effect van de pandemie die rondgaat. En natuurlijk wil iedereen luisteren wat God zegt en wat zijn de gedachten van God hierover. En dat is juist wat we vandaag gaan doen. Voordat we in het woord gaan wil ik jou uitnodigen om je Bijbel te nemen. Ik wil je aanmoedigen om je Bijbel in je handen te hebben vanochtend, terwijl ik door de verschillende versen ga. Dan kun je mij vergezellen, want wat ik ga delen met jullie vanochtend is solide voeding. En je moet met mij meegaan om te kijken wat Jezus ons speciaal wil zeggen voor deze periode van crisis waardoor we heen gaan. Ik wil dat je uw Bijbel openmaakt in Openbaring. Openbaring 1. Het boek dat speciaal geschreven is voor onze tijd. Het boek dat spreekt over evenementen van de laatste tijd. Dat we moeten zien, dat we moeten confronteren voordat onze Jezus, onze verlosser, komt. We gaan hoofdstuk 1 van de Openbaring lezen en versen 2 en 3 gaan we lezen. Johannes heeft opgeschreven wat hij heeft gehoord en gezien. Het zal heerlijk zijn om dit boek voor te lezen. En het zal heerlijk voor de mensen zijn om goed naar deze profetische woorden te luisteren en ze goed te onthouden. Want al deze dingen gaan bijna gebeuren. Ik lees uit de vertaling Basisbijbel. Laten we bidden. Heere God, we zijn u dankbaar voor uw woord. En voor de zegeningen die we op punt staan te bestuderen. Laat onze gedachten verlicht worden, dat we begrip kunnen krijgen, dat we dichter tot u kunnen komen. En Heere God, dat we beter voorbereid mogen zijn voor al deze dingen die van tevoren heeft gezegd dat plaats zullen vinden. Laat het toe dat elkeen van ons uw bescherming mag ontvangen volgens de plan die voor elkeen van ons hebt in deze tijd. Maak onze gedachten open om uw woord te ontvangen. Al deze woorden vragen wij en danken wij u in de naam van Jezus Christus. Ik heb deze boodschap getiteld Signalen van de eindtijd en signalen van verlossing. Signalen van de eindtijd en signalen van verlossing. De Bijbel zegt ons. Er was een gebeurtenis dat plaatsvond in Palestina heel veel jaren terug. Geschiedenis vertelt ons, op een dag op de Olijfberg zat Jezus met zijn apostelen. En terwijl hij daar zat, zag hij voor zich de horizon die niet ver van hem was. En hij zag ook de stad Jeruzalem. Jeruzalem was een prachtige stad. Een geliefde stad. Een stad dat zelfs de Romeinen die niet in Jehovah geloofden, die verzorgden en in die stad die tot het Romeinse Rijk behoorde, investeerden. Terwijl Jezus op deze berg zat samen met zijn discipelen, keek hij naar de vroomheid van deze stad. Hij zag hoe de stralen van de zon op deze stad kwam. De stad was gemaakt van goud. De tempel was gemaakt van goud. De muren waren mooi. En als de stralen van de zon
de tempel kwam, weerkaatste de zon en het leek alsof Jeruzalem op een diamant op een berg stond. En de discipelen herinneren enkele woorden dat Jezus in het verleden had gesproken over Jeruzalem. En ze vroegen wat waren de betekenis van de woorden dat hij had gesproken over de stad Jeruzalem. En Jezus zeide tegen hen, zien jullie deze mooie stad? Ik verzeker jullie, geen enkel steen zal op elkaar blijven staan. Alle stenen zullen neerkomen. Toen de apostelen dit vroegen, klonk het alsof het einde van de wereld was. Ze konden zich niet voorstellen dat ze leefden terwijl de tempel van God, die door God zelf is gemaakt, waar de tegenwoordigheid van God zelf was, de Shekinah, leefde, vernietigd kan worden. Dus Matthäus 24, laat me met je Bijbel openmaken bij Matthäus 24. Matthäus 24. En de apostelen kwamen bij Jezus en vroegen hem heel belangrijke vragen, zodat u en ik weten welke richting wij in deze tijd gaan. En de Bijbel zegt toen ze bij Jezus kwamen en ze zeiden, wanneer zal dat gebeuren? En waarom kunnen we zien wanneer u komt en het einde van de wereld eraan komt? We zijn bij Matthäus 24, 3. En Jezus antwoordde, dat is het eerste wat hij antwoordde in vers 4. Let goed op, dat jullie je door niemand laat bedriegen. En vers 6 zegt, ook jullie zullen horen over oorlogen en over berichten van oorlogen, maar laat je daardoor niet bang maken. Zorg ervoor dat laat je niet bang maken. Word niet angstig. Die dingen moeten gebeuren. Maar het is nog niet het einde. Maar het zal ook niet het einde zijn. Want allerlei landen en volken zullen met elkaar oorlog voeren. En er zullen op allerlei plaatsen hongersnoden, gevaarlijke ziekten en aardbevingen zijn. Maar dat is pas het begin van het einde. Een andere, ze zullen begin van de pijn van wanneer een kind geboren wordt. En wij weten dat weeën steeds meer pijnlijker worden al naar gelang dat nieuwe baby geboren wordt. Zullen de pijnen steeds groter worden. En Jezus zei tegen hen, al deze dingen zullen signalen zijn die indicatie geven dat jullie weten dat ik bijna terugkom. Lucas geeft nog één signaal dat Matthäus niet over praat. In Lucas 21, in vers 11, zegt de Bijbel dat hij dezelfde woorden gebruikt als in Matthäus 24. Er zullen aardbevingen zijn, er zullen ziekten, hongersnoden en oorlogen zijn. Maar er staat ook, er zullen op allerlei plaatsen zware aardbevingen zijn. Er zullen nu hier en daar gevaarlijke ziekten en hongersnoden zijn. Ook aan de lucht zullen vreselijke dingen te zien zijn. Dus naast aardbevingen, oorlogen en hongersnoden, zegt Jezus hier, een van de signalen die aangeeft dat hij bijna terugkomt, dat het einde van de wereld en onze pijnen bijna aankomen, zijn pandemieën, epidemieën. Zullen ook plaatsvinden voordat ik terugkom. Als jullie deze dingen ziet, kunnen jullie weten dat ik dichtbij ben. Het einde dichtbij is. Met andere woorden, een van de signalen dat aangeeft
dat Jezus dichtbij is de pest of plagen. Pest is een ongeneeslijke ziekte en dit heel dat mensen elkaar snel kunnen aantasten. Deze situatie is alarmerend. Waarom? Want Jezus heeft Jacobus en Petrus gevraagd in het jaar 31, op hetzelfde jaar dat Jezus werd gekruisigd. Toen ze in jaar 31 jaar naar Jezus hebben gevraagd, 70 jaar daarna verscheen Jezus weer bij Johannes op het eiland van Patmos. Heeft Johannes hetzelfde gezegd, maar specifieker. De 70 jaren daarna, ongeveer toen Johannes ongeveer 100 jaar oud was, verscheen Jezus weer tot Johannes en zei tegen hem, er zal een periode zijn van pest, maar ook een periode, specifieke periode, dat een vierde deel van de wereld, dus een vierde deel van de wereld, zal weggeroeid worden vanwege plagen. En deze periode spreekt de Bijbel over in Openbaring 6. En het vertegenwoordigt een periode van 1260 jaar. En het wordt vertegenwoordigd door een grauwe paard. En het begint 538 tot 1798 na Christus. En het wordt vertegenwoordigd door een grauwe paard. En deze specifieke periode is een periode van pandemieën. En pandemieën zullen beginnen. En deze zullen allemaal indicaties zijn. En dat jullie weten dat ik bijna terugkom. Om deze grauwe paard of lichtgroene paard te begrijpen, moet je eerst de drie paarden daarvoor begrijpen. In Openbaring zegt dat er voor deze grauwe paard 3 andere paarden zijn. In Openbaring 6:1 staat, zodat we deze grauwe paard begrijpen, zullen er 3 andere paarden zijn. En de Bijbel zegt in vers 1. In Openbaring 6:1 staat, ik zag dat het lam een van de 7 zegels losmaakte. En ik hoorde een van de 4 wezens met een stem als een donderslag zeggen, kom. En ik zag een wit paard komen. De ruiter op het paard had een boog. Hij kreeg een kroon en trok erop uit als een overwinnaar op weg naar de volgende overwinning. Dus met andere woorden, Jezus zegt hier aan Johannes, luister, als het weer bijna aan het einde kwam, als ik bijna terugkom, zal er een periode zijn van 1260 jaren van pandemie, van ernstige en vreselijke pandemieën die aangeeft dat ik terugkom. Hij begint het uit te leggen, maar daarvoor is er een witte paard. Deze paard vertegenwoordigt de jaar 31 na Christus tot 100 na Christus. Jaar 100, de 31 tot 100 na Christus vertegenwoordigt het begin van de christelijke kerk en Jezus die territoriums aan het overwinnen is. De gehele Romeinse Rijk werd overwonnen door Jezus Christus in deze periode. Daarom zegt de Bijbel, het gaat uit om te overwinnen. Want daarom is het ook wit. Want de evangelie werd gepredikt. Er was geen corruptie, geen leugens. Hier werd er dit en dat gezegd en waardige dingen gezegd. Er was één gedachte, één geloof, één Heer. Alles was verenigd. Onder deze tijd, in het jaar 31 tot 100 na Christus, is de periode van overwinning voor het christendom. Jezus zei in deze periode, voor de periode van pandemie, komt er een periode van overwinning voor het christendom. 5.000, 10.000 mensen werden bekeerd naar christendom. De hele Midden-Oosten werd bekeerd. De witte
witte paard vertegenwoordigt de periode van 31 tot 100 na Christus. En nu, dat is niet klaar. Want na deze paard komt een tweede paard. Vers 3. Toen hij het tweede zegel losmaakte, hoorde ik het tweede wezen roepen: kom. En er kwam een tweede paard, dat rood was. De ruiter op het paard kreeg de macht om de vrede van de aarde weg te halen, zodat de mensen elkaar zouden doden. Hij kreeg daarvoor groot zwaard. Gedurende deze tijd heeft christendom een dramatische verandering ervaren. Hier geeft de geschiedenis aan de reactie van de wereld of de aardse mensen op de evangelie. De paard is rood. Waarom? Want tussen het jaar 100 tot het jaar 315 na Christus, want in die tijd was christendom illegaal in het Midden-Oosten. Bij wet werden christenen gedood. Als ze je vonden en Christus predikte en ze vonden jou en je geloofde in Jezus Christus, werd je vermoord. Ze gooiden jou in de arena en laten leeuw jou schreeuwen. Er was bloed overal, want de evangelie werd afgewezen. En zo werd het woord van Jezus nagekomen. Want Jezus zei, voor de wereld jou haatte, hebben ze mij gehaat. En dus letterlijk werd het woord van Jezus nagekomen. Dus Jezus zei dat er een tijd zou komen waar een rode paard kwam. Dus er werd, een zwaard werd toegekend aan de paard. Dus in het jaar 100 tot het jaar 100 tot 315 na Christus werden miljoenen christenen gedood als martyr. Het was een bloedige periode. Daarom is de paard ook rood. Dus heel belangrijk om deze gedeelte ook te begrijpen. Na deze tijd, deze periode, komen we bij vers 5. In Openbaring 6, 5 lees: toen hij het derde zegel losmaakte, hoorde ik het derde wezen roepen: kom. En ik zag een zwart paard komen. Dus de paard was wit, nu werd rood en nu wordt het zwart. Deze vertegenwoordigt verschillende etappes van de christelijke periode voor het einde van de wereld komt en Jezus terugkomt. De ruiter op dat paard had een weegschaal in zijn hand. En een stem die van tussen de vier wezens leek te komen. En zei: 1 maatbeker tarwe kost een dagloon. En 3 maatbekers scherp kosten een dagloon. Maar blijf van de olijfolie en de wijn af. Dus deze periode in de geschiedenis van christendom loopt van 313 na Christus tot 538 na Christus. Gedurende deze periode begon corruptie in de kerk te komen, waar christendom politiek gemacht binnenkwam. Vele leringen kwamen die tegenovergesteld was aan de lering van de Bijbel. En in de kerk, het was een economische tijd, maar ook een geestelijke tijd. Er was een armoede, fysieke armoede, maar ook geestelijke. Mensen wezen de Bijbel af. De mensen gingen weg van de kerk. Dus veel mensen hadden geen contact meer met het woord van God. In deze tijd kwam corruptie de kerk binnen. En vele leugens en bedriegingen kwamen de kerk binnen. Dus daarom zegt Matthäus: kijk uit dat je niet bedriegd wordt. Dat is het eerste signaal dat aangeeft dat ik aankom. Dus de Bijbel, mensen gebruiken de Bijbel in handen, proberen ze jou voor te liegen. Heel belangrijk om deze eindtijdsignaal te herinneren. En nu komen we bij het gedeelte die we in Openbaring 6, in hoofdstuk 7 en 8, praat het over een vierde paard. En de Bijbel zegt zo: toen hij het vierde zegel losmaakte, hoorde ik het vierde wezen roepen: kom.
En ik zag een grauw paard komen. De ruiter op dat paard heette Dood en het dodenrijk kwam achter hem aan. Ze kregen de macht over een vierde deel. Ze kregen de macht over een vierde deel van de mensen op aarde om van hen te doden door oorlog, honger, ziekte en wilde dieren. Met andere woorden, nu Jezus, die bij Johannes verscheen na 70 jaar, dat hij had gezegd dat dit een signaal van de eindtijd was. Ik zal je nu specifieker uitleggen. Deze pandemieën zullen beginnen ongeveer in 538 tot 1798. En als je naar de geschiedenis kijkt, in deze periode van 538 tot 1798 na Christus, is inderdaad een periode waar pandemieën en epidemieën naar boven kwamen als gek. Dat is 3 jaar na deze periode, in het jaar 538, begon een pandemie die geschiedkundigen noemen de Justiniaanse plaag. Dat is de Justiniaanse plaag. Dus met andere woorden begon een pandemie in 541 na Christus. Ze noemen het ook de builenpest. Deze pest begon in Egypte, raasde door Palestina en het gehele Midden-Oosten. En luister naar deze gedeelte. Deze plaag heeft 50 miljoen mensen de levens gekost. Deze pandemie heeft 50 miljoen mensen de levens gekost. 50 miljoen mensen in die tijd was ongeveer 26% van de wereldbevolking. Met andere woorden, zoals Jezus had gezegd aan Johannes, 1/4 deel van de wereld, van de wereldbevolking zal doodgaan vanwege het resultaat door pesten, honger en oorlogen. Dus direct in 541 begon de eerste pandemie. En deze pandemie raasde overal en kwam precies de woorden van Jezus na. En dit geeft een signaal aan van de eindtijd. En enkele jaren daarna, want dat was niet de enige, enkele jaren daarna, in het jaar 1000, in het jaar 1000, in het jaar 1000 en het jaar 1100, kwam er een andere pandemie op. En het was van een ziekte die al bestond, maar nooit is een pandemie geworden. En dat was de pandemie van melaatsen, van lepra. Europa was vol met 19.000 ziektes in Europa voor melaatsen. Nooit vroeger gezien. Overal waren mensen die besmet werden met lepra. Het was zo vreselijk dat op het moment dat iemand lepra kreeg, want het was ongeneeslijk, verklaarde men deze persoon dood terwijl hij leefde. Zelfs gaven ze een begrafenis voor deze persoon, ook al leefden ze nog. De familieleden kregen de erfenis, ook al leefde hij of zij. Het was een vreselijke situatie. En aan de discipelen werd door Jezus gezegd, als deze dingen gebeuren, weet dat ik nabij ben. Precies in deze periode gebeurde dit alles. In het jaar 1350 kwam voor de tweede keer de builenpest. In 1350 begon. Deze builenpest sloeg toe de tweede keer. En je kreeg builen rondom je lichaam. En deze builen waren zwart. En daarom wordt het ook de zwarte pest of de zwarte dood genoemd. Deze pandemie, zeggen geschiedkundigen, nam het leven van 125 tot 200 miljoen mensen. Dus luister goed, 125 tot 200 miljoen mensen. Deze pandemie had het meeste leven meegenomen in de geschiedenis van de mensheid. En het is specifiek gebeurd in het jaar 530 tot 1798.
98 na Christus. Precies zoals Johannes had gezegd in Johannes in Matthäus 24 of Johannes 6. In het jaar 1465, in het jaar 1492, toen 7 jaar voordat ze Curaçao hadden ontdekt, in 1492, kwam een andere pandemie in dezelfde periode van 12.060 jaar. Deze pest was een combinatie van de zwarte pest en pokken. En het is dodelijk. En deze pandemie kwam van Noord-Amerika, kruiste de Atlantische Oceaan met Columbus en met de ontdekkingsreizigers die de nieuwe wereld aan het ontdekken waren, kwam in het Caribisch gebied, pakte de hele continent van Noord- en Zuid-Amerika en vermoordde 56.000 miljoen Indianen. Heel belangrijk dat we dit begrepen wat plaats had gevonden in deze 12.060 jaar. Deze pest had het leven van heel veel mensen genomen. Zoals Jezus zei dat plaats zou vinden. In het jaar 1665 bleef deze zwarte pest standvastig doorgaan, maar in het noorden, in Engeland, daar nam hij 20% van de Engelse bevolking. De Bijbel kan niet misgaan. Zoals Jezus heeft gezegd wat zou gebeuren. Maar ook in de periode dat hij het heeft gezegd, zullen plagen en pandemieën opkomen. Je kunt het woord van Jezus dus vertrouwen. Wat hij zegt, gebeurt precies zoals hij zegt. Dus nu vraag je je af. Maar als het 12.060 jaren had Jezus gezegd dat deze dingen zullen plaatsvinden, hoe komt het nog dat wij nu een pandemie meemaken? Ze hadden dus vanaf 1998 moeten stoppen. Dat is de vraag dat veel mensen vragen. Want dat is de periode dat Jezus zei dat ze zullen gebeuren. Maar ik wil dat u één belangrijk iets begrijpt. Al deze dingen die in deze periode plaatsvonden onder deze onder deze 4 paardensoorten, vinden nog steeds plaats en elk een van hen is een signaal dat aangeeft dat Jezus bijna terugkomt. Deze paarden waar de preek van de evangelie begon, heeft tot de dag van vandaag nog zijn invloed. Wel begon met het preken van de evangelie in die tijd met de apostelen, die de pure evangelie, die de harten aan het overtuigen was. Deze evangelie wordt nog steeds gepreekt. Deze evangelie wordt zodanig gepreekt dat Jezus zegt dat het preken van evangelie zal een signaal worden dat aangeeft dat het einde bijna achter de deur staat. En dus dat het als een getuigenis zal zijn voor alle naties, niet voor één land, voor een eiland, maar voor alle landen. En dan pas kan het einde komen. Broeders en zusters, wil ik weten dat deze profetie aan het nakomen is. Nu dat u mij ziet preken. Want nu dat COVID-19 de hele wereld is gekomen, waar het in alle landen is gekomen, in alle maatschappijen, dat mensen thuis zitten, of ze willen of niet, weet u hoeveel mensen de gedachten op God is gericht, hoeveel mensen luisteren naar het woord van God, hoeveel mensen de kans krijgen om Jezus te leren kennen, zoals het begon bij de apostelen, nu vindt het weer plaats op een grotere schaal. Niet in een klein gebouw waar een paar mensen naar luisteren. Nee, rond de wereld kan luisteren naar het preken van de evangelie. Op Curaçao, Bonaire, daar op Aruba in Nederland. Mensen luisteren nu en zoeken om te luisteren naar het woord van God. Het preek van de evangelie, de witte paard, dat begon in het jaar 31, is nog steeds aan het reinen. De invloed van de evangelie dat gepreekt wordt, zodat mensen kunnen begrijpen dat er genezing en verlossing is in Jezus. Dat mensen kunnen begrijpen voor één en altijd dat genezing en verlossing
aan Jezus toegekend is. Hij heeft de enige die controle heeft op pandemieën, epidemieën, die de mensheid aanvalt. Mensen moeten begrijpen dat Jezus de kerk een missie heeft gegeven voor deze tijd van crisis. Een tijd waar wetenschappers en artsen niet begrijpen waar deze ongeneeslijke ziektes de mensheid aanvalt. Het is ook de reden dat Jezus, toen Jezus de discipelen heeft gestuurd, heeft gezegd, nee, ga preken. Nee, hij zei, de signalen zullen met de gelovigen gaan. In mijn naam zullen ze demonen uitzetten. In mijn naam zullen woorden spreken die ze op school hebben geleerd. In mijn naam, ook al komt iets dodelijk, of als ze op mensen, als ze op handen op zieken zetten, zullen zij verlost worden. Want er zullen epidemieën en pandemieën komen dat de mensheid niet kan gebruiken. En men zal dan gaan gebruiken dat er verlossing en genezing is alleen maar in Jezus. U moet begrijpen dat onze missie specialer wordt. Oh, we zijn niet aan het genezen zoals de apostelen. Want God doet nu een roep dat we merken dat het urgent en nodig is, dat hoe nodig de christen is. Want wij moeten begrijpen dat deze pandemie dichter tot God moeten kijken. Want deze ongeneeslijke ziekten zullen vaker komen. En het zal nodig zijn dat de christelijke gaven ingeschakeld worden. De kinderen van God moeten voorbereid zijn. En wanneer God klaar is om jullie in te schakelen, dat ook al gaan jullie naar artsen, kunnen ze jullie niet helpen. Artsen rennen weg. Want je moet een speciale inzegening krijgen voor deze tijd. De signalen geven aan dat Jezus dichtbij is. Er moet een inzegening zijn van dichterbij komen van geestelijke gaven, zodat we onze missie kunnen nakomen. Nog steeds zijn de effecten van de witte paard gevoeld worden en moeten gevoeld worden. En het is zelfs een signaal geworden. Het is een signaal geworden dat Jezus nabij is. Het woord van God is nog meer duidelijker. Nog steeds verliezen christenen hun levens omdat ze Jezus preken. We horen ervan. Misschien hebben we het van dichtbij ervaren. We weten nog steeds dat christenen hun levens kwijtraken. Of vrienden kwijtraken. Of families die hun afwijzen vanwege Jezus. En zelfs christenen die hier heel bekend is, dat hun werk kwijtraken vanwege Jezus. Ondanks dit alles, ondanks de crisis, ondanks de slechte momenten, is de christen degene dat wanneer de dingen slecht worden, wanneer plagen groter worden, wanneer ziektes ingeschakeld worden, dat de christen is dat de dood in het gezicht zal kijken. Voor mij is leven Jezus en doodgaan is een overwinning. Nu is het woord van waarheid. Nu is de tijd van waarheid. We kunnen niet leven alsof we christen zijn. Of we zijn het reëel, of we zijn het niet. De wereld doet een oproep van hulp aan het volk van God. Nu is de tijd aangekomen dat onze gebeden naar boven gaan. Dat onze gebeden van genezen naar boven gaan, zodat Jezus een kracht van genezing en verlossing kan wijzen. De witte paard en de rode paard kunnen we nog hun effecten zien dat in die tijd zijn begonnen, in onze tijd zien. En ze veranderen nu in de signalen van de eindtijd die aangeeft de nabijheid van de komst van Jezus. Na de rode paard komt de tijd van de zwarte paard. Dat is de periode van corruptie en van corrupte, valse bijbelse leringen in de christendom. Zijn die nu nog steeds? Ja, ze zijn er. Daarom zijn de apostelen naar Jezus gegaan. Aan welke signalen kunnen we zien dat hij nabij bent? En dit is indrukwekkend, want
Het eerste wat hij zegt is, kijk uit dat je niet bedriegd wordt. Dus dit betekent wanneer de wereld aan het einde komt, moet je begrijpen dat een van de signalen dat de wereld aan het einde komt, er zullen veel corruptie zijn van christendom. Mensen zullen de Bijbel gebruiken om leugens te preken. Alleen maar om aan te geven dat hun mening tellen. Mijn broeders en zussen en vrienden, deze zwarte paard begon met zijn valse overtuigingen en leringen in de kerk, vindt nog steeds plaats. Jezus zei tegen ons, verschillende leringen, Bijbelse leringen, die we moeten volgen, zodat wij voorbereid zijn tegen ziektes en problemen, economische problemen. Vinden we iemand die daar komt en iets tegenovergesteld zegt. Jezus zei, alleen maar de dieren in Leviticus 11 mogen jullie eten. Als jullie andere dieren eten, zullen jullie pesten, ziektes, en zullen jullie ziek worden. Het is niet de wil van God dat er pesten zijn. Maar Jezus zag dat mensen de wil van God niet volgden. En wat is het resultaat? Wat we nu in zitten. Nee. Mensen die dan tegen jou zeggen, je kan alles eten als je maar bidt dat God je zegent. Dat is corruptie van de Bijbelse lering. Nergens staat het geschreven door God. Jezus zegt wat we wel mogen eten, wat we niet mogen. Precies om deze COVID tegen te gaan. En nu ervaren we een oogsten we waarlijk iets dat niet nodig was. De Bijbel zegt van tevoren, de vijand van de ziel, nu nog steeds, ziet de consequentie van wat wij op ons hebben gebracht. En nog steeds gaat hij door met liegen. Vele plaatsen gaan de gevolgen heen en weer. En vele mensen zeggen, deze virus komt niet omdat de mens de vleermuis heeft gegeten. Nee, het is een biologische wapen. Weet je, als ik deze video zie, word ik bang. Weet u waarom? Want de video verwijdert jouw gedachten van de reële dingen. Van de problemen waarin we nu zitten. Ongehoorzaamheid aan de wetten van God. Mijn broeders en vrienden. Het eigenlijk zegt het, blijf maar dooreten, je krijgt geen virus. Terwijl we een pandemie hebben vanwege ongehoorzaamheid van het eten van iets dat we niet hadden moeten eten. Het is heel belangrijk om te weten dat het corruptie komt van christendom. Mensen gebruiken het woord van God om anderen af te leiden van het woord van God. Kijk uit dat je niet bedriegd wordt. Jezus zegt duidelijk dat dit aangeeft dat Jezus Christus dichtbij is en terugkomt. Al deze pandemieën die uit het zwarte, die onder het grauwe paard is begonnen. Die periode die begon 538 tot na Christus tot 1798. Nu, vandaag, voelen we nog de pijnen van geboorte. En net zoals de preek van de evangelie, de afwijzing van de evangelie, net zoals de corruptie van de geestelijke dingen van toen, het gebeuren nog steeds en is een indicatie dat Jezus nabij is. Tot nu toe kunnen we deze signalen van deze pesten tellen nog steeds als een eindtijdsignaal dat Jezus nabij is. Al deze virussen en pandemie, inclusief degenen die we nu ervaren, zijn gekomen door het eten van dieren die verboden zijn om te eten. Waar is HIV-AIDS gekomen? Als je gaat geschiedenis bekijkt, komt van het eten van chimpanseeën. Het is een virus dat ongeneeslijk is. Het komt door ongehoorzaamheid van het woord van God. Niet omdat Jezus een pest wilde sturen. Omdat we niet luisteren naar het woord van God en doen wat wij willen eten. En het wordt het resultaat van een pandemie. Een virus dat tussen 30 en 50.000 miljoen, een griep
dat de Spaanse griep dat zoveel doden heeft gevraagd. Het was die in Noord-Amerika begon, dat via soldaten naar Europa is gegaan. Als je het gaat bestuderen, zie je dat het van het eten van varkens en vogels en dieren die het kreeg. En omdat mensen die dieren eten, uiteindelijk resultaat, de virus is bij de mens terecht. Signalen dat aangeeft dat Jezus aankwam. Mijn broeders en zusters en vrienden, als we nu niet geloven dat deze eindtijdsignalen zijn, die indicatie is dat Jezus nabij is, waar is de virus van ebola gekomen? En SARS is van dezelfde dier die de COVID-19 veroorzaakt. De vleermuis, de Bijbel zegt in Leviticus 11, in 11:19. Dit zijn de dieren die je ver van moet gebruiken als en onpuur moet beschouwen. En de laatste vogel die hij noemt is de vleermuis. Signalen die aangeeft dat Jezus onderweg is. Nu, waarom zegt Jezus dat al deze pesten, deze ziektes onderweg zijn? Waarom doet Jezus dit? Wil hij ons bang maken? Wil hij stress aan ons geven? Wil Jezus ons depressief zien? Hij wil dat wij tussen muren zitten, opgesloten in huis. Wil hij dat wij hier doorgaan? Nee. Je moet begrijpen, de Bijbel zegt, waarom heeft Jezus deze dingen geschreven? In Lucas 21, 28 zegt de Bijbel. 21:8, Lucas 1, terwijl Jezus uitlegt aan de mensen in die tijd. De signalen die aangeeft, als al deze dingen beginnen te gebeuren, sta standvastig en kijk naar boven, want jullie verlossing is nabij. Nu zegt hij, wat is de reden dat Jezus wil dat we weten dat deze pesten signalen zijn van de tijd zijn? Dat wij weten dat onze verlossing dichtbij, onze genezing onderweg is. Mijn broeders en zusters en vrienden, na de duisternis, voordat het licht is er duisternis. Voordat Jezus komt, komt er rampen, komen pesten, zullen plagen komen, epidemieën, pandemieën. Maar al deze dingen weten de christen, dat lijkt dat het een slechte nieuws is, geeft het aan de christen moed. En het moedigt de christen aan. En kijk naar deze catastrofen en kijk naar de dood. En Jezus zegt, ik ben de opstanding. Degene die in mij gelooft zal leven, ondanks dat ze doodgaat. En de christen weet dat ook al gebeuren deze dit is geen slecht nieuws voor de christen. Want hij weet, want voor de zon van de rechtvaardigheid komt, zal er een tijd van donkerheid zijn komen. En Jezus zegt, kijk naar boven, want uw verlossing is nabij. God zal zijn gezicht laten zien in deze rampen. En dit moet een hoop voor u en mij zijn. Jezus heeft ons gezegd, wij zijn een wijze volk. We zijn een slimme volk. En de Bijbel geeft ons al de waarheid. Er zijn mensen die lopen al naar gelang dat ze... Mensen die rondlopen met COVID-19 zonder dat ze ziek worden. Hoe komt dat? God heeft gezegd aan zijn kinderen van tevoren gezegd hoe we moeten eten, hoe we moeten leven. Dat wanneer deze pesten komen, zal de belofte in Psalm 91 nakomen. Duizenden en 10.000 zullen naast jou vallen, maar niets zal met jou gebeuren. Mijn vrienden en broeders, Jezus heeft ons dit van tevoren gezegd.
Hij heeft ons dit van tevoren gezegd, juist dat we onze weerstand opbouwen wanneer deze tijden komen. Wanneer deze dingen komen, moet onze weerstand al hoog zijn. En we moeten al voorbereid zijn. Nu dat we thuis zijn, isoleer ons niet alleen maar van deze ziekte, maar verhoog je weerstand. Want je weet niet, je kind, je zoon, je man, je kunt je vinden met iemand die het heeft, maar als je weerstand hoog is, dan ben je goed. Want dan kom je terug en dan besmet je de hele familie. Nu dat je thuis bent, isoleer jezelf niet alleen. Maar eet gezond. Eet voeding die voedingswaarde heeft. Doe oefeningen, dip, buikspieroefeningen, loop rond het huis. Jezus zei, deze dingen zullen gebeuren, zodat we voorbereid zijn en onze weerstand opbouwen. Drink veel, neem veel zon. Ga in de frisse lucht. Rust genoeg. En zet uw vertrouwen in de Heer. Jezus heeft onze dingen gezegd. Niet dat we desperate worden. Niet dat we depressief worden. Nee, om onze weerstand op te bouwen. Maar weet u wat? Ik heb ook goed nieuws. Niet alleen maar onze lichamelijke weerstand op te bouwen, maar onze geestelijke weerstand op te bouwen. Nu dat we thuis zijn, moeten we onze geestelijke weerstand opbouwen door uit het woord van God ons te voeden. Bekrachtig jouw geestelijk leven. Nu dat je thuis bent en tijd hebt, eet heel goed uit het woord van God. Nu dat we tijd hebben, doe geestelijke oefeningen. Doe zendingswerk. Bestudeer Bijbel via telefoon of via WhatsApp, via Facebook. Er zijn vele vormen. Zoom, Skype, wat ook. Doe geestelijke oefeningen. Deel het woord van God. In deze dagen, ik bestudeer de Bijbel via de telefoon. Doe geestelijke oefeningen om je geestelijke weerstand ook kan verhogen. Leef van het levend water. Bouw op je resistentie van het woord van God. Het is net het woord van God is het water die leven geeft aan het christelijk leven. Weet en begrijp over uw verlossing. Begrijp dat uw verlossing komt door uw geloof in Jezus, maar niet door wat u kan doen. Vertrouw en zet uw vertrouwen in de zon van gerechtvaardigheid, Jezus Christus. Zorg dat je leven in balans bent. Onderzoek je geloof. Kijk niet dat je niet extreem bent. Laat de tijd niet komen en dat je in extreme zit. Er zijn mensen die zeggen, als je niet vegan bent, dan ga je verloven. Dan ben je in extremiteit. Analyseer je geloof. Probeer je evenwicht te vinden. Verlossing is door middel van geloof in Jezus. Gebed is als adem voor je ziel. Bid 1, 2 tot 3 uren. Je hebt alle tijd van de dag. Als je niet in de medische wereld zit, vooral maak gebruik van de tijd die God ons geeft. Rust ook je lichaam, rust in Jezus. Stop met het forceren en te vechten tegen uw verlossing. Zoek vergeven van God, zodat je een geestelijke rust kan vinden in Jezus. Jezus zegt, kom daarbij, ik zal je rust en vrede geven. Zet je vertrouwen in Jezus Christus. Zonder geloof kun je God niet bevredigen. En dit alles zegt God tegen ons om ons niet bang te worden, maar ons voor te bereiden, maar onze weerstand op te bouwen voor de moeilijke tijden die komen voordat Hij verschijnt in de wolken des hemels. Openbaring 6. En ook in Mattheüs 24 eindigt. En het zegt aan het einde. Als Jezus bijna aan het einde van zijn preek zegt hij tegen de apostelen en ons ook. Mes horas después de que día não de gran miseria e escuridad lo tapa solo y luna lo no brilla más.
Strena lo kai for di cielo i poder nan celestial lo tambalia. E sei tambe din kupinha ainda. Manera ela soso de passado. E ora ei lo mira e señal die EU die hende parece na cielo. En de zon werd zwart en de maan werd als de poel. De sterren van de hemel vielen op de aarde, net zoals in de winter de onrijpe wijven van de boomvannen als het storm. De hemel verdween zoals een boekrol die wordt opgerold. Alle bergen en eilanden werden van hun plaats gerucht. Alle mensen op aarde probeerden zich in de bergen te verbergen, in de hollen tussen de rots. De koningen heersen, lekeren aanboden, rijke mensen, machtige mensen, slavenvrije mensen. Want de grote dag van zijn straf is gekomen en wie kan dit overleven? Ik wil u bedanken dat u luisterd hebt, maar ik vraag aan God dat je voorbereid bent en dat je anderen kan voorbereiden, dat wanneer Jezus schijnt in de wolken des in de hemelen, dat u klaar mag zijn. Ik nodig u voor gebed. Heere Jezus, ik dank u voor de woorden van het eeuwige God. Heere God, wij hebben begrepen dat u deze woorden heeft gesproken als een hoop, zodat we mogen begrijpen in welke tijd we leven. En dat we ook begrijpen dat we een kans hebben om voor te bereiden voor de terugkomst van Jezus. Liefdevolle Vader, ons volk, onze smeek gaat voor elke arts, voor elke zuster, voor elke verpleegkundige, voor elke apotheker, voor elke politie. Mensen die in die autoriteit werken. Voor alle instanties die in deze periode moeten doorwerken. Zowel in Curaçao als andere delen van de wereld. Wij danken u, Heere Jezus, voor leven en gezondheid tot nu toe. En we vragen u, Heere God, voor degenen die een geliefde hebben verloren. Laat het toe, Heere, dat wat dan ook, dat voor wij als christenen die we mogen tegenkomen op weg, dat we begrijpen dat de tijd donkerder wordt, dat we ons vertrouwen in het woord zegt. Want met deze leringen en deze signalen komen na. En dat we weten dat uw komst nabij is en dat u zult komen. Laat het toe dat we in vrede kunnen zijn. Laat het toe dat ons weerstand opgebouwd wordt. Dat wanneer de tijd komt, dat het duisterder wordt. En dat het duister dikker wordt. Dan weten we, en wanneer u bijna aan het komen wordt, dat we de tijd kunnen confronteren en dat wij anderen hebben voorbereid voor deze tijd. Laat het toe, Heer, dat we onze geloof kunnen balanceren. Dat we niet in de extreme zullen zitten, want we zijn allemaal gevoelig hiervoor. Maar alle dingen die in onze richting zullen komen, laat het toe dat we ze kunnen confronteren. Vader in de hemel, bedankt dat we zo bij elkaar konden komen. Laat het toe dat onze vertrouwen totaal in de gehoorzaamheid van Jezus mag zijn. Zo ook al is onze geweten ons laat twijfelen. Laat het toe dat we mogen weten dat de rechtvaardige door middel van u leeft. En dit alles is ons gebed en danken u in de machtige woord van God en Jezus Christus. En we danken u voor het luisteren en we wachten u tot woensdag voor de volgende dienst, waar het boek De Daad bij het Woord wordt behandeld. Dank u. En tot een volgende mogelijkheid. God zegen u.